Morgen. Ja. Ja, geen begin aan hè. Als ik dat zo zie, hè, ik zit niet blij aan het wegen. Dan dingen gaan de boeren deze week op het gemeentehuis. Hoeveel 14 uur vergaderd hebben, er wordt een hele hoop papier geproduceerd. Dus, en die waren ook die papiertjes bij in het vegen. Ik denk, jong, dat is eigenlijk is dat zo'n reek moeten hebben. Want het waren zoveel papier wat niet gebruikt werd. Want er zijn veel voorstellen. Zijn er natuurlijk getorpedeerd, maar er zijn nog een hoop voorstellen aangenomen. En er waren een paar, toch wel een paar details, moet ik zeggen, die erg goed uitvergroot werden. En met name door de krant. Want de Passion bijvoorbeeld, hè, waar in Remun de meningen verdeeld zijn. 60% zegt Remun. Pak ik die kans, zit ik op de kaart. Maar dat is natuurlijk fantastisch, net wie de Sinterklaas in toch toe. Toen we dat hadden en nu de Passion. Ja, dan denk ik met beneden, moet het dan 9 ton kosten. En Veer hebben toen met de partij waar ik bij ben een amendement gemaakt. En hebben gezegd, jongens, laten we er nu een plafond inboeren. Gelukkig is dat overgenomen door de meerderheid. En kan de portefeuillehouder aan de slag met te zorgen dat ze meer geld bijeen krijgen. Voor de lui die toesters denken dat dat 9 ton kost. Ja, dat kost het. Maar de helft van die centen zijn dus eigenlijk al bijeen via donaties en via ondersteuningen. En ook via reservering. Dus er moet nog een flinke pot geld bijeen komen. Het maximum, wat we hebben gezegd, is 210.000 euro. Wat we er nog aan bij willen liggen. En dat is ook goed geweest. Een beetje feest kost ook wat ze gaat. En als we dan met die promotiekins regelen, is dat goed geregeld. We hebben nog als gemeenteraad, als totale gemeenteraad, Bino totale gemeenteraad, een brief gestuurd naar Napoleon. Voor mensen die niet weten wie Napoleon is, dat is onze vriend Koopmans van het CDA. Die door de grote box, en dat is maar een klein mannetje met een heel grote box, die door direct gisteren al in Maastricht, die zag, ja, die 250.000 euro van ons is meer dan zat. Terwijl het normaal heel gebruikelijk is dat ze dit soort grote evenementen samen doen. Provincie en gemeente. Want uiteindelijk is het ook PR voor de provincie Limburg. En daar is hij de portefeuillehouder van cultuur. Maar ja, ook deze Napoleon zal zich Waterloo wel vinden. Maar die heel zeker niet op Helena, dat kan ik u wel vertellen. Dan hadden we nog het hele grote hanghiezer in de rood. En dat ging over een stuk wat in 2017 is gefabriceerd. Loestergoed nu. Voor de verkiezingen, door het huidige college, hebben die al gewerkt aan een college-uitvoeringsprogramma, aan een coalitieprogramma en ook gepraat over de mogelijke wethouders daarbij, portefeuillehouders. Zo staat het allemaal in een nota die door een van onze collega's, ik noem maar even Josse Rij, boven water is gekomen. En waar van de burgemeester van zei, het heb je er allemaal niets mee te maken, ik kon dat niet vrijgeven, nog niet eens geheim, dat je bij de griffetje lezen. Dus die hebben het te verbergen. Nou, en als er iets is in de politiek wat niet moet, is het iets verbergen, iets in achterkamertjes. Ik heb daar een gruwelijke hekel aan. En ik heb in mijn hele leven heb ik dat zo druk metgemaakt dat wat toch gebeurt, komt uiteindelijk toch uit. En dan zitten de mensen met de gebakken peren. Dus ik zou bijna zeggen tegen de burgemeester, de oproep heb ik ook in de raadzaal gedaan. Als er niets te verbergen is, geef het vrij, laat de lui lezen. Want uiteindelijk is die nota gemaakt met gemeenschapsgeld. Dat heeft een hele hoop geld gekost. En die heb je gemaakt met gemeenschapsgeld. Met een toekomstvisie van 30 jaar. En we hebben geen over die toekomstvisie. De huidige raad. En niet die dat toen bekonkeld hebben in een of andere biezelke aan de rand van Remun. En het is natuurlijk inderdaad geen goede dingen gebeurd in Remun. Natuurlijk hebben we heel goede dingen over de streep getrokken. En dat weten de burgers ook. En hebben we ook de gewillige plekken bedumpt. In Remun zijn een hele hoop die geen een stukje grond willen kopen en aan een huis vastzet. Waar de gemeente het onraad voor moet doen en waar ze het niet doen. In Remun is een beleid van die stukje grond te verkopen aan de burgers. En dat moeten we dus gaan activeren. Alleen de wethouder die we over hebben, de Bino een motie van afkeuring aan die box kreeg. Maar doordat ze gewoon rein in de stoel laaien, is dat niet gelukt. Maar de wethouder is er ook heel erg laks in. En die nu zitten toe met te wachten en denk je, god, je moet er de hoofdprijs voor betalen. Zorg nu dat er een orde komt. Zorg nu dat vooral rondom die tijgers, wat nu weer uitgesteld is een week. En we een hele vereniging bij betrokken weer die er helemaal niks mee te maken hebben. Zorg dat er een orde komt. Zorg dat de stad Hoes weer het vertrouwen krijgt van de burger. Want het gaat zien er ogen achteruit.
En dan krijg je natuurlijk dat we straks niet alleen maar blaaien moeten wegen, maar ook functies moeten wegen. Want de burger pikt dit niet meer. Dat kan ik u zeggen. Als ik het niet pik, krijg je gegarandeerd mensen met. Er werden steeds meer die zeggen, het klopt niet wat er gebeurt. En zorg nu dat het echt transparant is. Want wat is toch zonde als ze niet met een helm dadelijk naar de roodzaal moet gaan om te gaan luisteren wat die anderen zeggen. En als ze te veel is, dat ze het risico loopt dat ze zich ook nog op de kop tikken. Daarvoor. En de straatveger hoort niet met een helm te lopen. Wel met een bezem, maar in dit geval met een reek. Maar laat de blaaier die uitgedeeld werden in het stadhuis ook een functie hebben. Een functie waar de burger gaat er niet. En daar is de straatveger voor. We hebben niet elke week een bijdrage met de camera. Ik dank Henk ervoor dat ze die in de vrije tijd heeft gepakt om dit even op te nemen. Maar zo doen we dan, is dat nodig om eens even echt de puntjes op de i te zetten. Ik wens u schoon dag. En denk erom, verzeerde vrucht, veel vegen. Och ja, en ik wil die van de Passion die dat organiseren niet op een gekke gedachte brengen. Maar als het er nog is, dit is toch de plek in Remun die iedereen kent. In de zomer weer in die missige haaien. Het Kruiswegpark. Het Kruiswegpark dat best meer aandacht verdient. Dit is toch de plek waar de mensen die Passion organiseren ook eens over na kunnen denken. En als die het niet kennen, moeten we Remun misschien zelf eens over nadenken. Om 1 keer per jaar een soort Passion te haaien. En hier is het te doen. Dat zou misschien ook te redden kunnen zijn van het Kruiswegpark. Want het kost natuurlijk een hele hoop geld om zo'n park overeind te haaien. En ze werken er keihard aan. En daarvoor verdienen die ook een kans om dit park in de lengte van jaren door te kunnen geven aan de mensen naar ons. Want dat is eigenlijk een stukje geschiedenis. Zoiets die weer gaan niet kent. Die heren van vroegere levende kerststallen. Die waren fantastisch toch gedoe de mensen. Het is ook misschien een plek zijn voor de Passion. En wel goedkoper hè. Daar hebben we geen 9 ton voor nodig. De winter komt eraan. Welkom bij het Schnitzelparadies. Met een keuze uit meer dan 50 schnitzelvarianten is er bij het Schnitzelparadies keus voor iedereen. Dit is genieten. Je bent meteen in Tiroler sfeer. Dat is genieten van al het lekkers bij het gezellige Schnitzelparadies. Hey, dat is leuk. Een ticketmenu van €22,95. Schnitzel, drankje en een bioscoopkaartje.